Zo, dames en heren. Voor de jury. En jongelingen kregen we nog wat punten even. Maar we doen hem gewoon lekker nog een keer. En Dobby, dames en heren. Eindelijk een Joeskapel aan het woord. Dan wordt eens een keer wat gezegd. Communicatie. Ja, daar komen we! Hey! Het doet de deur op. Stina doet de deur op. Dit moet een kopje zo. De kind vliegt heen in Boetelotte zo. Ik val op de stoep in sloop. Hey! Stina! Dames en heren, zien heel gekke mensen in de zaal. Hoe zien die handjes? Ik wil handjes zien, kom op. Handjes! Hey! Nog heren! Hey! Ja, maar dan zijn het, dames en heren! Gekke mensen!
Geef een applaus. Applaus, kom op. Hey. Wie heeft er zin om te dansen? Wie heeft er zin om te dansen, dames en heren? Dans, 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 Marietje. Zo, dames en heren. We zijn hier allemaal bijeen. En ook nog muziek te luisteren, maar ook wat te drinken. Wat scheelt er niet nog ene en ik ben het graag zo lang. Ik wil niet dan. Dames en heren, een Wellese vlaatwagen. Ik ken hem met ogen. Dames en heren, Tom van der Heuvel. Het tapmachine.
Goed, dames en heren, we hebben nog 10 even. Hey! Jullie zo! Hey! Hey! En we houden op die kersen naar het vasteland is. Minuten